Welkom bij Extra Journaal, nieuws uit Curaçao, vers van de pers. En dit is het nieuws van vandaag. De politie heeft gisteren meer dan 800 marihuanaplanten verbrand. Dat gebeurde nadat de planten waren ontdekt op 3 terreinen bij Grote Knip. Behalve de marihuanaplanten werd er ook een illegale wateringzuiveringsinstallatie aangetroffen en verschillende artikelen om de drugs te verwerken. De politie doet nader onderzoek. Nu de aanwijzing door de Nederlandse regering voor Curaçao daadwerkelijk van kracht is duidelijk geworden dat Curaçao in de komende 5 maanden meer dan 112 miljoen gulden moet bezuinigen. Dat betekent dat in totaal een bedrag van 112 miljoen gulden moet worden weggewerkt van de begroting van 2019. Dus een bedrag van 750.000 gulden per dag, zo is uitgerekend. De regering is inmiddels begonnen met de maatregelen, maar weet niet of die 112 miljoen ook daadwerkelijk gehaald zullen worden. De Capriles Kliniek heeft in 2018 meer dan 3300 patiënten behandeld en volgens een onderzoek zijn de meeste van die patiënten ook tevreden over hun behandeling. Verder is er voor 2018 een overschot van meer dan 375.000 gulden bereikt. De Capriles Kliniek is tevreden met de gepresenteerde cijfers in het jaaroverzicht. Harold Bishop van vakbond CU, die een deel van het personeel van Aqualectra vertegenwoordigt, sluit zich aan bij Solidaridad Sindical. Deze overkoepelende organisatie van vakbonden is bezig met het voorbereiden van acties tegen de maatregelen die de regering morgen wil gaan invoeren in het kader van de bezuinigingen. Volgens Harold Bishop wil de regering te veel op de boterham leggen van de werknemer en moet er op een andere manier financieel worden omgegaan. Hij is bereid mee te werken aan acties tegen de maatregelen van de regering. Op 12 juni van dit jaar tekenden Nederland en Curaçao het Groeiakkoord. Het doel van het Groeiakkoord is om te zorgen dat de Curaçaose economie verder gaat groeien. Een belangrijk onderdeel van het Groeiakkoord is de instelling van een voortgangscommissie die per 1 augustus, dat is morgen, van start moet gaan. Hierin zitten 3 mensen namens Curaçao en Nederland die moeten kijken of alle maatregelen in het kader van het Groeiakkoord daadwerkelijk goed worden uitgevoerd. Het zou jammer zijn, zeggen veel betrokkenen, als meteen van het begin een vertraging wordt opgelopen omdat er nog geen voortgangscommissie is ingesteld. Werknemers van Lovers hebben gisteren eer betoond aan Oswald van der Dijs. Deze directeur van Lovers is onlangs overleden. De werknemers gingen in stoet met vrachtwagens van het bedrijf langzaam langs de Schottegatweg om daarmee hun eer te betonen aan Van der Dijs. De 2 mannen die dit weekend in Marokko zijn veroordeeld voor de moord op een 26-jarige student zijn in beroep gegaan tegen hun doodvonnis. Een van de 2 is op Curaçao geboren 30-jarige man. Volgens de 2 zijn ze onschuldig en hebben ze niks met de moord te maken. In Marokko worden niet vaak meer doodvonnissen uitgevoerd, maar nog wel opgelegd. De laatste doodvonnis die is uitgevoerd was in 1993. Dit was Extra Journaal met nieuws uit Curaçao in het Nederlands, elke doordeweekse dag. Tot de volgende keer.